Wat is er nou leuker als mijn paken en beppen of mijn omke en mooike naar het museum ta? Die kennen dan vergees mij in de maartjaarsvakantie. Nevens Bennenborgenmaster Kabir Bashir een onrieder. Omdat kinderen zich vaak vervelen in de vakantie als ze bij hun opa en oma zijn. En nu kunnen ze gewoon naar het museum en misschien leren ze er ook wat van. De Friese Museumfederatie organiseert de paken en beppen actie al 15 jaar. Het werkt goed. Het heeft absoluut zijn nut gehad en we merken dat het nog altijd heel hoog en heel goed aanslaat. Het is de 15e keer. Wat is er verhoord in die 15 jaar? Veel meer bezoekers, veel meer activiteiten. Dat de musea en andere instellingen meedoen echt voor heel klein tot en met 12 aparte activiteiten hebben. Dus niet één, maar gewoon gericht op jongere kinderen, op oudere kinderen. Maar een sabere officiële opening van de Ouderhouw, toch deputaire poepjes, is de paken en beppen week uit aanzetten. Het hier oorsken, want Vlietenier wie de provinciale subsidie op, maar dat is oplost. Ja, het is appelsap, maar ja. De subsidie wie net stopzetten, maar we wien toch het yield hinnen. En de provinciale steden vliegt hier zijn linksom of rechtsom de help paken en beppen de vakantie terug actie die maar teruggaan. Dus om die reden gaat de provincie hier maar terug. De pakens en beppers kennen vanmorgen onder mij vreed vergees mij naar het museum.